Hoi. Yo. Hier op de weg, niet aan. Ja, CNG-lekkage in een auto, brandstoflekkage. Ik denk dat ik hem wel ietsjes door, maar ik denk dat ik hem ietsjes door. Weet je de weg? Hè? Weet je de weg? Ja, beter weg. Nee, maar gewoon aanrijden via deze weg weer wel. Niet via de Westweg. Hij nog geen contact. Nee. Waarom doe je dat nooit met een scherm? Ja, hetzelfde toch? Dat is veel makkelijker. Hè? Huh? Doe je dat nooit met de toetsscreen? Dat is veel Meestal doe ik makkelijker. het zo. Dat maakt op zich niet zo heel uit. Die zit erin. Ik heb nog geen contact met de meldkamer. We gaan voor een CNG-lekkage van een voertuig naar de Peterweg. Voor de zekerheid 1 en 2 ademlucht omhangen. Als ik meer informatie heb, kom ik terug.
Oké. Maat, wij gaan aanluchten maken. Ja, student. Ja, zeg het eens. Wat is een CEG-lekkages? Zou ik niet weten. Ik ook niet. Hij ook niet. Weet jij het? Weet je dat niet? Nee? Omdat er is lijn. Ik stond net bij je collega hier op het vliegen. Oh. Ja, wij zijn aanrijdend Peterweg. Voertuig dat CNG aan het lekken is. Staat het voertuig vrij van bebouwing of bewoning? ACO. Ja, het voertuig staat vrij. Waarschijnlijk legers we aankomen en onze taak om de buurt, om de boel veilig te stellen. Helemaal goed, AC zonder. Het voertuig staat vrij van de woning, geen brand bij betrokken. Onze taak om de boel veilig te houden. Waarschijnlijk is die al leeg als we aankomen. Zo niet, dan wachten we tot die leeg is, zorgen dat het voor iedereen veilig is. Duidelijk? Ja. Wil jij zo meteen de weg afzetten? Ja. Of in ieder geval de omgeving zorgen dat die veilig is en afgezet. Chris, heb jij nog aanvullingen? Nee. Nee? Ja, dan doen we het zo. Wat is CNG? Gas. Hij zegt aanrijden via de voorsteek, dat weet je nog? Nou ja, 4 euro steek, komt het ding op. Maar ik weet niet welke kant Ja, nee, je kan op de iPad goed zien hè, waar die staat. Klopt, moet ik er maar zijn. Het is Peterweg toch? Peterweg, ja. Ja, maar die kant schijnbaar. Ah. Boven, ja, 4 de Goorsteeg. Ja, Ja, er staat aan de kant van de Goorsteeg. Ja. Als het goed is kun je op het scherm zien waar het is, Han. Ja, ik zie hem, ik heb hem. Dat moet trouwens eerder moet het ook doen. Ik ook. Best wel goed helpen. Ja, Wesley. Ja, Wesley is eigenlijk... Ja, dat is dat. Nee. Hij weet niet wat was geweest. Ik zit maar het scherm niet. Ik kijk het mee op het scherm. Ja, dat is Wesley. Ja, even vandaag. Manschappen. Lijkt me wel een zijweg is voor Peter of zo. Ja. Lijkt me wel. Chris heeft nog vaker last van. En dat het een superspreader is. Ja. Hij is de bron. Ja. Die Peterweg, zo komen we er nog eens. Ja, hè? Zo aan. Ja, klaar. Dat is Wouter Gert, Peter. Ah? Dat is zo Wouter Gert. Gewoon niet kennen wat je denkt. Zijn die nou aan het schilderen? Ja. Ik heb met de hond lang en ik zie er eentje helemaal boven op de ladder staan, die staat er te schuren. Ja. Dus ik dacht nog, ik had zijn pieper gaat, weet je wel. Ja, dat is leuk. Met de hond gaat de pieper. Haal met tegenwoordig ook een GoPro, hè? Dat is leuk. Hij had zo'n ding. Kun je zien dat je die ladder af kon zijn aan de schuur. Die allemaal geregeld. Maar, ik hoor hem aan. Ik denk niet dat hij hem laat liggen. Hangt nog aan het dak gewoon. Hij is nog een verf aan het schilderen. Dat is leuk hoor, leuk voor de film. Weet je niet waar de Peterweg is? Ja, Hij zegt wel dat er hier hij zegt dat het hier dat het op deze weg is. Dat is verboden toegang. De rijden maar omheen. melding is de Peterweg. Is Klopt. het beter werken? Nee. Wesley zijn navigatie zegt inderdaad Jij niet moet erin toch ook op je scherm kijken? Ja, hij geeft aan dat het op de hoge goor is. Dat daar de... Ja, daar rijden we nu. En niet op Op Peter je scherm iets uitzoomen aan. Ja, kijk, dan moet Hij je... zo rechtsaf die Westelaarse weg in. Juist. En dan kom je aan het eind kom je op de Peterweg. En dan moet je kan gewoon zien waar die staat. Ja, klopt, maar we rijden nu voorbij, maar zijn navigatie zei dat hij erin moest. De Peterweg hier achterloopt. Ja, dat snap ik, maar hij staat ook niet op de Peterweg. Hier naar rechts, West. hier naar rechts. Hierin. Ja.
Peterweg op, denk ik. Ja. Dit is Peter. Ja. Er staat wel een auto, maar... Een auto, maar... Maar, staat hij stil of? Staat wel stil. Half in de berm. Moet ik daar, ja, leid hem even naartoe. Zien jullie al wat? Nee, staat hij verder? Dit is de Peterweg. Waar die BMW stil stond. Maar voor het incident staat hij nog een stuk naar voren. Ja, voor die mensen gaat hij eerst Ja, doe maar. Geen huisnummer aan. Nee. Als hij net, Wesley, als hij net aangaf dat hij eigenlijk al aan die kant van de weg was. Ja, dan moet je nu ook terug. daar staan. Ja, precies om. Want ik daar zie ik een auto stilstaan, half in de berm, dus... Kijk, weet je wat hij nu zo... Ga je nou van een huisnummer vragen aan de AC? Minder kan een goede... 25. Ja, ik busje. Ja, precies. Ga je een huisnummer gevraagd? 25. Hè? 25. Vraag hem even. 25. Dit is 29. Staat hij al inderdaad. Snelbusje. Of snelbusje. Nou, busje daar staat, gaan we weer hier zijn, hè? Ja, prima, zet hem er maar gewoon voor in. Stop. Dit. Ja, 112 mee uitstappen. Jo. Ja, dat is maar uit. Ik moest bellen, ik moest jullie bellen van CNG, want op het moment dat ik rij Ja, en ik denk, verdorie, ik hoor de hele tijd gesis ja. en ik kijk naar mijn banden die zijn goed, maar volgens mij is dat de leiding van dat CNG. Dat denk ik of een koppeling los of er zit een scheurtje in. Kan ik hem aanzetten? Of mag ik hem zelf? Nee, helemaal we gaan. Nou, blijf er maar even. Doen we eerst even kijken of hij zo, als hij stil staat, lekt, voor de zekerheid. Nee, zo, want kijk nu, hier zo. Hier kwam de lucht, Ja. hier kwam het gesis vandaan. En ik heb gekeken, ik heb gedraaid met mijn banden, maar totaal niet. Nu helemaal niet. Als zodra hij stil staat en de motor is, doet hij helemaal niks. niet. Dan gaan we hem ook zo lekker laten staan. Oh, Hij kon je het wel ruiken of ook niet? ja, ik dacht het voor wel, maar ik weet het niet helemaal zeker. Ik dacht het voor wel. Gewoon zorgen dat er zolang hij niet sist of lekt op het moment dat hij staat. Ja? Wij gaan hem zo nog even meten voor de zekerheid. Ja, is goed. En als er verder niks aan de hand is, dan moet je hem zo laten staan in de technische dienst van de autogarage. Oké. Zolang hij niet sist of lekt op het moment. Wesley. Geef mij even een zaklampje. Dat ik de 4 meter pakken, iets gemeen. Maar. Ja, is goed. Van de autogarage. Oké. Laten we zeggen, want nou net wat ik zeg, op banden kijken, nou, en dan denk ik van, nou, gekeken, gedraaid, nog een keer gekeken, want dan denk ik van, nou zou het een band kunnen wezen, want wij rijden overal, nou ja, een schroefje of een spijker of een dingetje schouw gemaakt. En waarschijnlijk op het moment dat de motor aanstaat, dan bouwt hij druk op en dan gaat Dat hij denk lopen. ik wel, Dus ja. dan, is Dat denk ik, ja. juist. Dan is het zo veilig, wij hoeven zeker nog even meten. Ja, de meter komt eraan. Doe jij dat tegen? Nou, is er al wat trouwens opgekomen. Hier ruik je wat wel als je langs de andere gaat. Als je hier kijkt, dan Wesley heeft de meter nog. zie je dat hij gelekt wordt. Wesley! Zie je dat niet? Dan zie je tegenaan, dan zie je die nappe druppels of niet. Ik zag net van achteraf ook een spoortje. Het zat vooral hier bij die band. Ja, je ruikt het ook, Erik. Ja, je ruikt het. Van de garage. Het is in ieder geval goed dat u hem stilgezet heeft. Nou ja, goed. En als je Veilig. er verder mee rijdt, wat gebeurt er dan? kan er Dat aan durf ik gebeuren? niet te zeggen, maar ik denk dat u het risico niet moet nemen. Nou, oké. Maar dit is het risico gewoon bij
post.nl neerleggen. Ja, zeker. Je hebt je plicht gedaan, heb je netjes gedaan. Ik heb ook hoe heet het, gebeld. Hoe noemen we dat? Er staat een nummer van schade, heb ik gebeld. Mijn coach heb ik gebeld. Maar ja, goed, er moet ook een vervangende auto. Moet je eens kijken wat er nog in die auto staat. Nou goed, dat moet de organisatie regelen. Ja, maar goed. Jij hebt netjes gehandeld. Ja, oké. En wij zijn er zelf, puur ja. voor om de boel veilig te stellen. Voor ons is het nou veilig. Oké. Je krijgt er advies mee, weet je, om niet meer verder te rijden. Nee, is En, prima. dat de auto goed gecontroleerd wordt door een garage. Oh, Of stel je voor dat wij niet zeggen van nou weet je wel, ga maar verder rijden en je bent 20 kilometer verder en er gebeurt er, dan zeg je wel mooie pannenkoeken bij de brandweer. ja, Snap je? nee. Het gaat wel om je eigen veiligheid. Dat is dat van een ander. en van een ander, ja. Ja. Ik heb ook hoe heet het, gebeld. Hoe noemen we dat? Er staat een nummer van schade, heb ik gebeld. De coach heb ik gebeld. Maar ja, goed, er moet ook een vervangende auto. Moet je kijken wat er nog in die auto staat. Met niks hoor. Ja, ruikt het wel. Hij heeft net een grote niet. Ja, ik ruik het ook niet, ja. Als je eronder zit, dan kun je het wel ruiken dat hij... En daar is een nat spoortje. Daar in het hoekje. Oh ja, daar zie je wat vocht uitlopen. Dat is maar. Ja, kan ik er zo aan zeggen. Dat is dat en van een ander, ja. Eerst voor jezelf versnellen. Ja. Nee, net hem niet. Je kunt wel iets ruiken, laat maar zeggen, aan de zijkant, maar... Gisteravond wat je ruikt. Nee, dat voel ik nog. Dat is het door. Mooi, laat hem lekker zo staan. Ik weet niet of hier nog mensen wonen. Wij zouden natuurlijk ook even daar neer kunnen zetten, met z'n allen. Ja, of even daar op Ja, daar moet hij helemaal omhoog. Dan kunnen ze er zo langs aan. Als we hem daar in dat inhaampje zetten waar de TS staat, zeg maar. Dat is goed. En niet? Ja, even met z'n allen. Vind je het goed als we hem even een stukje terugduwen en hem in de berm zetten? Ik weet niet wie hier woont en anders dan, Ja, dat is goed. krijgen we dat ook. Doen we dat even met z'n allen? Ik zie dat de politie ook even kan helpen met duwen. Hè? Gewoon niet het contact dan, gewoon alleen in zijn vrij zetten, dan Ja, is goed. doen we even netjes. Wesley, even de auto iets naar achter zetten, joh. Ja, zet hem maar naar voren, Wesley. Zet hem maar naar voren. Ook best. Wesley, zet hem er maar voorbij. Zet hem er maar voorbij. Voorbij tegen het busje aan. Wel, wat gaan we doen? We gaan het busje netjes in de inham zetten, zodat iedereen er langs kan. Oké. Ja, is goed. Ja, heb je hem? Ja. Hij staat op het stuurslot. Hij staat op stuurslot. Wacht even. Oh, de sleutel moet er even in, ja, dat is verstandig. Ja. Shit. Nou, De sleutel erin laten zitten even. ja, wacht even. Ja. Hoor je hem? Wordt hem nou wel eens? Nou hoor ik hem. Ja, dat bedoel ik. Oh, hij is er niet klaar. Je hoort er wel mee. Je hoort er wel mee. Ruikt hem nou ook in één keer? Ja, gek hè. Ja. Uitdoen? Ja, als hij van het stuurslot af is, kan je hem uitdoen gewoon. Ja, maar dan moet hij wel... Zo, er even, ja, kom maar. Zo, de rammer. Zo, Wat kant op? die kant op. En dan zetten we hem daar in het inhammetje. Ja. Kun je draaien? Oh. De andere kant op. Ja, dat maakt niet uit. Ja, daar gaan we ook. Ho, ho. Ja, hoeft niet te schakelen. Hoeft niet te schakelen, nee. Ja, je Nee. wacht maar. Ja. Ja, dat is automatisme, hè? Dat is Ja. echt automatisme. Ja. Ja. Oh. Ja. Zware zware pakketjes. Nee, ja, hier naar rechts. Daar, ja. Zo. Ja. Moeten we terug naar E? Zo, en dan zometeen... ja, laten we hem even recht doorlopen. Lopen, duwen jongens.
Ja, en niet de rem inhouden, hè? Nee! Jij zit vast hoor. Kom, 1, 2. Dat gaat niet, man. Dat gaat echt niet. Zet ik man niks te doen dan. Ja, dat gaat niet. Hier, ga zitten. Hier zo, ga maar zitten. Nee, we gaan niet. We gaan duwen. Kom. Jongens. 1, 2. Er zit geen handrem op. Nog gekker. Jongen. Ja, jongens. Ja. Ja, dat komt ie. Oh ja, daar komt hij, ons geleden. Ik vind dat de pakketjes die er Ja, de modder. Ja. Goed dan. Nog iets naar voren anders? Nou, Zo draaien. dan even nog. Moet ruiken. Moet eens ruiken. Heb je iets naar voren, jongens? Dat gaat wel. Wat zeg je nog regulier? Ja. Dat is mooi, Tom. Ja, zeker zo. Kom. Nou, blijft even bij, denk ik. Ja, dat is wel. Meneer van der Post, Dank u. uw sleutel. Oh, geweldig. Wees er zuinig op, Jazeker. want nu rijden de atoombom hier ook. Hè? Oh nee, die zit in Rusland, die meneer. Met die bom. Die heeft er een paar. Ja. Hoi. Kun je zien waar ze liggen, die, Nee, hoeft niet. Nee, Dus, hier zit de benzinetank mhm. en hier liggen de cilinders. Het zijn er ook nog een paar. 4. Ja. Ja. Weet je dat Oké, en als een van die cilinders lekt, dan die meet niks meer, dus dan... Zit die auto ook in? ja, Oh ja, zijn dat de gastanks? Waar zitten de gastanks? dit zijn de cilinders. Ja? 4 stuks. 4 gascilinders zitten erin. En de tank. Ja. Hier hebben we... Oké. Toch, je ruikt het nog even goed, hè? Ja. Toen we hem gingen verzetten. Als hij de start al aanzet, dan doet hij het al. Ja. Oké. Gaan wij huiswaarts. Bedankt voor de hulp. Ja. Die zei hij is waarschijnlijk uitgelekt als je te plaatsen bent. En prio 2 en toen dacht ik, ja, normaal gesproken doe je inderdaad Ik wist niet dat het zo kentekenvragen. uitzag hoor. Toch? Ja, dat is oude lullen instappen, hè? Zo. Ja. Nee, maar kijk, stel dat je er wel bij brand bij gaat, weet je, dan kun je bij brand kijken wat je, Ja, klopt. wat je punten zijn waar je op moet letten. Klopt. Mooi systeem. Ja. Zal de volgende worden? Heel verbaasd dat het hier Netjes, hè? Zijn het SP? Ja, dat hoeft ook af te storten. Anders zijn er jeugd. Een hele grote haai. Een hele grote haai.
we er niet. Ja.